De Maaswatch. Heb ik aan de hand, hè? Tegenwoordig geen rolmopsen en hieringen meer alleen in de Maas, hè? Maar ook al haaien. Ja, loop maar. Ik geef het geen met, hè? Ik kan ze toes nog eens nalezen. Maar het is verschrikkelijk. Pam, we waren aan het oefenen in Oostmalen bij Dagstrand. En Pam springt erin en ik zie er zo'n haaienvin. Ja, snap ze niks van, toch? En ik had mijn lief niet meer met, dus dat ging niet meer zo snel. Nou, ik ga aan zijn been, hoe loer. Ach, tu saboteers. Heet een haaien wel overleef? De haai nee, dat kan ik niet nog vertellen, maar die heeft wel gejungeld. Dus er zitten nog haaien in de Maas. Dus ik wil ook alle kijkers even waarschuwen dat ze niet zomaar de Maas in gaan. Want het is echt verschrikkelijk. Dus met een batterij op kon zitten en toen was het... Ik heb hem wel, ik kan het niet vertellen wie ik precies heb gedaan, maar het is... Ik kan het niet nog vertellen. Het gezag en schelen. Dat waren gewicht, ja. Het waren gewicht, ja. Want die batskes die passen maar juist in de rolstoel, hè. Ze zijn nog even mollig als voorheen. Er zijn een paar kilo's bijgekomen. Wat een Jan ik kan doen, hè. Maar